Welkom dames en heren, Leeuws. Het is de maand van februari. Ik ga maar best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. In this month, Leeuws, jullie gaat zeggen, ik haat je niet, maar ik laat dit los. Dus jullie Leeuws is in een probleem gekomen met legalities, director en dat soort dingen. Jullie Leeuws is gepakt met valse documentatie en informatie van iemand anders. Jullie Leo gaat opgeven degene die hebben het gedaan. Jullie Leo's gaat vertellen over de moeder, dat de moeder van je lover en de familie was op de hoogte van de fraud dat jullie op de documentatie en informatie aan ze hebben gegeven. Dus mensen, jullie Leo's gaat echt, deze person that you was in some sort of a relatie met, de moeder was van op de hoogte, de family was van op de hoogte wat deze person, de fraud dat deze person probeert te doen tegen zijn eigen coworker. Jullie Leo gaat nou opgeven dat je romance scammer heeft zijn coworker informatie en documentatie aan jou gegeven. De family was van op de hoogte en de family weet precies wat was aan de hand. Nou, Jezus Christus, dan ben je mentally disturbed. Dat je gaat achter je eigen coworker en geef je eigen coworker documentatie en informatie, dan ben je echt disturbed. Dus jullie Leo's, some sort of a news come in over geld. Je moet geld even gaan terugbetalen. Sommige van jullie Leo's wordt gepakt met iemand anders contract van zijn bedrijf en van zijn career en zijn huis. Mensen nou recognize wat is gebeurd. Oké. Mensen recognize dat de contract was false, wat jullie Leo heeft gedragen. Jullie Leo gaat tegen deze persoon zeggen, hey, ik heb niks tegen jou, maar ik moet mijn eigen zelf redden, oké? Omdat jullie Leo zijn gepakt met documentatie en informatie. Dat was niet gebaseerd op feiten. Dus jullie Leo's wil je excuses even aanboden. Mensen nou recognize dat de documentatie was wel gestolen uit of een coworker house, een Capricorn coworker house. Sommige van jullie Leo wil je excuses gaan aangeboden. Deze coworker, deze persoon wil echt niks van jullie Leo's weten. Niet bij de persoon gaan, omdat deze stembok persoon, je moet echt niet haar wegkruisen, oké? Omdat wat jij en haar boss heeft gedaan tegen haar, ze wil niks mee te maken met jij en de stupid man, oké? Dus Leo, laat het even, je wil je excuses aanboden, maar deze persoon wil geen excuses, oké? Het is een crime. Oké, je kan je excuses niet aangeboden aan een crime wat je hebt gedaan, oké? Dus mensen zijn nou op zoek naar de geld in het buitenland, omdat de mensen is van op de hoogte dat de geld is in het buitenland. Jullie Leo's, je financial stability komt weer terug, oké? Waterman is in heel veel problemen. Ik zie jullie Leo's gaat Waterman even opgeven hierover. Ik zie jullie Leo's wil teruggaan. Je excuses te aanboden aan een coworker of een collega. Deze coworker of collega wil geen excuses. Laat de persoon. Oké, verdriet is hier voor een waterman weeskal of een tweelingman. Een onderzoek is aan deze waterman weeskal of tweelingman en zijn vrienden en kennis. Deze mannen worden allemaal opgepakt voor fraud, diefstal, creating van legal documents. Deze mannen zitten al lang om te doen, oké? Vrede komt voor jij, Leo's, vrede komt voor jou. Some sort of a new start, je wordt losgelaten van some sort of a connectie. Now, behind you, some sort of a connection, some sort of a tekstbericht tussen u en iemand, omdat je recognize dat deze person is a cheater. Some sort of a communicatie laten je zien dat deze persoon is een cheater. Je lost deze persoon uit je leven. Heel veel van jullie Leo's wil gewoon dat je familie wordt beschermd. Je wil geen connectie met deze persoon en family. Je have inzicht en recognize dat deze persoon is niet en zijn familie zijn niet goed bezig, oké? Deze persoon heb jij
in problemen laten brengen en zijn familie. Dus er was heel veel geheim over heel veel geld, over een huis en over iemand zaken. Je gaat de persoon opgeven die gaf je de documentatie en informatie. Mensen komen achter dat there was a criminal organization that create legal documents and falsify on de mensen informatie en gegevens. Een eind komt op voor een man. Dit is een Leo en een waterman en zijn familie. Een eind komt op voor een Leo en een waterman en zijn familie. En mensen put jullie Leo zet in achter deze familie. Oké. Dus boodschappen. Ja. Ja, informatie is nou gesprek tussen boodschappen en de waterman wezen of Leo. Mensen hebben inzicht. Oké, dat was de grote diefste logens. Mensen in authority now recognize a criminal ring. A criminal ring. Oké, een groep mensen dat deed criminality. Heb mee te maken met een corrupt advocaat. Some sort of communicatie met een corrupt advocaat. Oké. En mensen krijgen inzichten over wat is gebeurd. Moeilijkheden. Jullie Leo, oplossing komt voor jullie Leo. De energie van de 2 van staven. De 10 van Pentacles, a family. A family create fraud. A family have altijd fraud gecreëerd en je komt daar achter Leo. A family have altijd fraud gecreëerd. Wat a family come on is door te create fraud. Teken ze en andere mensen. Oké. Communicatie tussen een Scorpion en jullie Leo leven op some soort of informatie. Jullie Leo gaat besluiten om de waarheid te spreken. Mensen who recognize that a house was niet voor jullie Leo of een zaak was niet voor jullie Leo. Oké. Dat is de energy of the Page of Pentacles. Sommige van jullie Leo moet best wel geld even gaan terugbetalen. Oké. Moeilijkheid met je financiële situatie komt tot een eind. Een resolutie komt. Mensen krijgen inzicht en recognize wat is gebeurd. Ja. Een overheid gaat blokken. Een waterman, een weeskal, een tweeling. Omdat mensen in de overheid recognize dat de waterman, een weeskal en een tweeling create fraud. Is 3 zaken, man. Waterman, weeskal en tweeling. Die create fraud. Die worden geblokkeerd. Mensen hebben inzicht en nou recognize wat precies is gebeurd. Ik zie dat jullie Leo's eerlijk en oprecht willen stap voor en vertel wat precies is gebeurd. Oké. Namaste.